toernooi houdt in dat we in Zeeuws-Vlaanderen graag het voetbal naar een hoger niveau willen krijgen. Nou, daar heb je ook voor nodig dat je aantrekkelijke wedstrijden creëert, met name voor de West-Vlaamse selectie. Eindelijk is dit een platform voor hen om kennis te maken met beroepsvoetbal. En eigenlijk om het beroepsvoetbal ook tegen elkaar te laten spelen en het publiek te laten genieten. Het komt eigenlijk ook voort uit de West-Vlaamse selectie. Dat is eigenlijk de bron waardoor dit toernooi ontstaan is, vorig jaar voor de eerste keer. We hebben als voorwaarde ook dat de West-Vlaamse selectie altijd meedoet. Anders zou dit toernooi niet georganiseerd worden. Onze hoofdsponsor is ook Plus Lohman. En die is ook hoofdsponsor van de West-Vlaamse selectie. En eindelijk is vorig jaar door Fred van Hasselt, de initiatiefnemer ook van de West-Vlaamse selectie, oprichter. Is eigenlijk ook dit toernooi eindelijk tot stand gekomen. Fred is jammer genoeg weggevallen vorig jaar. De vereniging IJsendijken heeft toen wel gezegd van we pakken het verder op. En onze voorzitter Erik van Buren heeft toen het toernooi samen met een aantal mensen geregeld. Dit jaar hebben we gezegd van het kost een hoop energie en tijd. Dan gaan we dit initiatief voortzetten. Ik was vorig jaar al betrokken bij dit initiatief en heb eindelijk gezegd van het zou zonde zijn om zo'n mooi evenement waar we met z'n allen trots op zijn, om dat eindelijk niet te doen. Nou, onze hoofdsponsor was het daar van harte mee eens en die was eveneens trots dat we het tot stand gebracht hadden. En toen hebben we gezegd van nou ja, ik wil de voorzittershamer wel overnemen. Onder de voorwaarde dat er een goede team rond mij komt van mensen. Nou, die heb ik gevonden. En samen met de sponsors en met dat team hebben we gezegd van gaan we in december zijn we gestart om dit van de grond te tillen. En ja, we staan hier vandaag. En ik denk, ja, we zijn nog niet aan het einde, maar ik mag nu al zeggen dat ik trots ben op hetgeen wat er tot nu toe gepresteerd is. Als ik zie wat er vandaag gebeurt, en enthousiasme, spelers, toeschouwers en ook de vrijwilligers, dan denk ik van voor mij is het nu al eigenlijk voor 80% geslaagd. En waarschijnlijk kan ik zondagmiddag zeggen het is voor 120% geslaagd. En daar haal ik vanuit. Oké, let's go! De lat, het is de paal. Er zit nog van alles tussen het eerste doelpunt van Club Brugge. En nu valt hij dan te hard. Het eerste doelpunt van Club Brugge.